Hemelse Vader, dank u vir die Heilige Gees vanmorgen hier aanwesig. Here, dankie dat u woord de waarheid is. En dat u zegt in uw woord, de waarheid zal ons vrijzetten. Here, dankie voor de zaad van uw woord vanmorgen. Here, dat de zaad vanmorgen ingang vinden in elke hart. Here, dankie dat uw woord niet ledig terugkeren. Dat daar een oogst voortkomen. In Jezus' naam. Amen. Ik wil vanmorgen met u spreken over het belang en kracht van Gods woord. Het belang en de kracht van Gods woord. Wie weet dat daar kracht in Gods woord is? Wie heeft het al ervaren? Amen? Amen. Maar het is belangrijk om Gods woord tot je te nemen, om dit te lezen. En je eigen te maken. Hoe doe je dat? Door te mediteren over het woord. Na te denken. Wij kunnen heel goed zorgen maken. Dat is te negatief mediteren. U moet het die positieve kant omzwaaien en de woord gaan bedenken. En dit jouw eigen te maken. En dan moeten wij niet net hoorders zijn van het woord, maar ook daders zijn van het woord. Wij moeten ook doen wat wij zien in Gods woord, wat wij leren, wat wij onszelf toe-eigenen, moeten wij dit ook gaan toepassen in ons levens. En dan moeten wij dankbaar zijn. Dit hebben wij vorige week gehoord bij Hugo, hè? En onthouden jullie nog waarover Hugo vorige week gesproken? Hij heeft zo mooi gesproken over Filippenzen 4, vers 4 tot 7. Ja? En hij heeft gezegd, ik ga dat tekst heel kort lezen. Wees blij in de Heer. Ik zeg het nog eens, verheug u in de Heer. 2 keer zegt hij, wees blij, hè? In Filippenzen 4, vers 4 tot 7. Laat uw vriendelijkheid bij iedereen bekend zijn. De Heere is dicht bij u. Maak u nergens zorgen over. Maar bid voor alles en vraag God wat u nodig hebt. Dankbaar voor alles wat hij doet. Dan zult u de vrede van God ervaren. En vrede die ons menselijk besef te boven gaat. En die de wacht houdt over uw hart en uw gedachten. Want daar komt de aanvallen. Hè? Omdat u in Christus Jezus bent. Nou ja, diegene wat vorige week hier was. Terwijl Hugo gesproken heeft. Ik weet niet van u. Maar ik heb vorige week een hele rugzak gehad met zorgen. Die was boomvol. Met grote zorgen en kleine zorgen. Ik heb die kleintjes eerst uitgeladen. En toen de grotes gepakt. Ik zeg, hier, pak die maar, want dat gaat niet meer. Hè? Wie heeft het nog gedaan vorige week? Nee. Ja? Ja. En dan moet je het daar laten, hè? Niet maandagmorgen weer terugpakken. Nee. Dus ik heb het daar gelaten. Heerlijk. Oh, dat rugzakje was licht. Heerlijk. Maar maandagmorgen breek aan. En toen had ik een accident met de auto. En dan komt de duivel. Hier is de zorg. Poef. Een grote zorg, want het is niet mijn auto. Het is mijn zoon's auto. En ik zat hier. En dat was voor mij op dat moment overweldigend. En ik begon te huilen. Maar ik herinner, zondag, het was je woord gehoord. Werp je bekommernis op mij.
En dank God. Vraag het en dank God. Dus wat deed ik? Ik neem Eva naar zijn werk. En de tranen liep die hele pad, huilend natuurlijk. En hij kwam terug en in de auto. Ik kon niet veel meer zeggen dan: Heer, help ons. Dank je. Dat is al wat ik gezegd heb. Want ik kon niet meer. Ik was aan het huilen gewoon. Omdat ik zo slecht voelde over mijn zoon's auto. Ik was daar zo kapot van. Want dus als het mijn auto is, was het anders. Maar omdat het iemand anders auto is, trof het mij erger. En ik kwam thuis en ik sprak Willy aan. Tussen de tranen door. En hij pakt het op en achteraf hoor ik zijn verhaal. En ik ga even zijn getuigenis afgeven. Een paar dagen voor de accident gebeurde, gaf God hem de opdracht om Psalm 91 te gaan lezen. En niet alleen te lezen, te mediteren. En omdat hij priester van ons huis bent, het God heeft aan hem, geloof ik, ook die opdracht gegeven. Dus hij heeft het gelezen, gemediteren, belijden. En hij stond op dat woord. Een paar dagen later had ik die accident. Wat gebeurt? Iedereen komt in moeilijkheden, een strijd terecht. Hè? Maandagmorgen zien die schade. Oei. Zorgen. Oei. Ja? Dus Willy zag het, maar hij onthoudt. God heeft mij gezegd, Psalm 91. Hij beschermt ons. Als ik roep, zal hij antwoorden. Hij is mijn helper. En hij stond op dat woord. Hij zegt: Heer, ik begrijp het niet mooi, maar ik ben hier die woord gegeven. Ik heb gezegd, ik moet het gaan lezen. Ik moet het gaan mediteren. Ik was gehoorzaam. En nu dit, ik zie het. Maar uw woord is werkzaam. Uw woord werken. Uw woord is bezig om te werken. En hij blijft op de belofte staan wat God gaf. En ik was gewoon dankbaar omdat ik geluisterd heb wat Hugo gepreekt heeft. Hè? Jij laat je zorgen daar. Jij bidt. Jij vraagt God. En de topje, dank God. En dat is al wat ik gedaan heb. Ik zeg: Heer, want ik kan niet meer op dat moment. Ik heb gewoon gezegd: help Heer en dank u. En weet u, voor de dag gepasseerd is de oplossing al daar. Joan telefoneerde mij om rond 11 uur 's morgens. Ik was heel schrik. Ik zag Joan, en ik dacht, oei. En Joan telefoneerde mij en hij was zo lief en zo zacht met mij. Dat was balsem op mijn hart. Dat was dus balsem op mijn hart. Ik kon direct van: oh, dank je Heer, dank je. En hij kwam en hij zegt: mama, wij gaan s'avonds, kwam hij met zijn schoonvader en hij kent iemand wat een garage heeft en hij heeft het onmiddellijk voor ons gemaakt zonder kosten. Ik kan niks aanzien meer aan de auto. Dit is God. En weet u, dat was voor mij zo een bemoediging. Want dit is een vers getuigenis, een warm broodje. Het is maandag gebeurd, wij zijn nu zondag. En diezelfde dag waar ik huilde en ik was hartzeer over en ik zag de schade. Dezelfde dag konden we jubelen en juichen. Want God is goed, want God is groter dan enige probleem. Daarom is daar kracht in Gods woord. Ik geloof met heel mijn hart dat omdat Willy gehoorzaam was die schade beperkt. En het God de oplossing gaat, direct. Omdat hij in Gods wil was. Dit is wanneer wij moeten oppassen met ons mond. Wat wij zeggen. Wanneer dingen gebeuren. Dat wij onmiddellijk zeggen: uw woord. En die woord belijden. En ik weet niet of van jullie, die Heilige Geest herinnert mij aan het dagstukje wat we in ons dagboekje hadden. Op 11 november ging het daarover. Herinner jij je Gods woord?
Het was wanneer de discipelen, de vrouwen, kwamen morgen bij de graf en de graf is leeg. En hulle wonder, waar is Jezus? En de engelen verschijnen aan hen en zeggen maar, weet jullie niet dat hij opgestaan is? En dat komt bij hun en dan zegt, en zij herinnerden zich zijn woorden. Want hij heeft geprofeteerd en gezegd, ik ga sterven, maar na 3 dagen zal ik opstaan. Soms, wij als christenen, hanteer Jezus nog alsof hij dood is. Wij hanteren niet als een levende God. Een God wat alles kan. Wij vergeten dat hij is opgestaan. Alles is mogelijk voor hem. Daarom is het belangrijk om het woord van God te kennen, te lezen. Want in omstandigheden zal de Heilige Geest jou herinneren. En dat moet je belijden. Daarop moet je gaan staan. Romeinen 10 vers 17 zegt, het geloof komt dus voort uit het horen van het woord. Terwijl ik vandaag prediken, hoor jij het woord van God. Het woord van God is zaad. Jouw hart is de grond. Als de zaad op jouw hartsgrond vallen, moet het ontkiemen en groeien. En vrucht voortbrengen. Ja? Geloof komt door het horen van het woord. Als jij vanmorgen geloof nodig hebt, moet je Gods woord gaan horen en horen en horen. Zodat jouw geloof komt. Zodat jouw geloof kan groeien. Gods woord, wij hebben Gods woord nodig. Ja, ben jullie eens daarmee? Wij hebben Gods woord nodig. En wij hebben geloof nodig in Gods woord. Want het helpt niet, wij lezen Gods woord, wij maken het niet ons eigen. Ik denk daar ligt nogal een probleem. Wij lezen Gods woord uit, ja, ik ben een christen en ik moet mijn stille tijd houden. Dus ik lees vandaag mijn tekstje. Maar nog voor je die deur uit is, heb je vergeten wat je gelezen hebt. Jij mediteert niet daarover. Want als je daarover mediteert en daarover nadenken, gaan denken, wat betekent het voor jou? Dan maak jij dit jouw eigen. En dan kan dit ingang vinden in jouw hart. En dat is wat wij moeten gaan doen. Meer en meer Gods woord tot ons nemen en mediteren daarover. 2 Petrus 1 vers 4 zegt, hij zal zelfs zijn heerlijkheid en goedheid met ons delen. Hij heeft ons geweldig grote en waardevolle belofte gedaan. Er is geweldige belofte in Gods woord. Voor alles wat jij meemaakt. Alles wat jij nodig hebt, is zijn antwoord is in Gods woord. Maar ons ongeloof veroorzaakt dat wij dit missen. Dat wij, ons ongeloof doet de kracht van zijn opstanding in ons leven tot teniet. Gods woord is levend. Het is scheppend. Het is levengevend. Ja? Om te mediteren over Gods woord, wakkert het jouw geloof aan. En doet twijfel en ongeloof de deur uitrennen. In het woord zie je de opgestane Heer en God, die levend is, machtig om elke probleem dat je hebt aan te pakken. Elkeen van ons vanmorgen, wat hier zit met een probleem, kan dit overwinnen. Door Jezus' woord.
in sy woord. As jy die woord aanvaard in geloof ontvang, die woord sê, dan sal dit doen waarvoor dit gestuurd is. Dit sal nie ledig terugkeer. En as wij echt beseffen dat daar kracht in het woord is, dan gaan wij dit ook anders hanteren. Ik wil Psalm 91 toch lezen vanmorgen uit het boek. En ik wil dat jij vanmorgen gewoon dit tot jou neemt vanmorgen. Zeg, Here, dit is voor mij. Psalm 91, ik lees uit het boek. Wie schuilt bij God, de Allerhoogste, kan rustig slapen. Slaap jij rustig? Als je niet rustig slapen, gaan schuil bij jouw papa. Want de Almachtige beschermt hem. Ik getuig daarvan en zeg tegen de Heere, u bent mijn toevlucht. Bij u ben ik veilig en geborgen. U bent mijn God en ik vertrouw alleen op u. Hij beschermt u tegen verraderlijke vallen en houdt vreselijke ziekte ver van u. Prachtig, hè? Je hoeft niet ziekte te aanvaarden of te vrezen. God houdt het weg van jou als jij schuilt bij hem. Onder zijn vleugels vindt u bescherming in een toevluchtsoord. Zijn trouw is uw schuld. Wauw. En weer de aanvallen van de tegenstander. U hoeft niet te vrezen voor de angsten van de nacht, noch voor de scherpe aanvallen overdag. En ook niet voor de pest die zich in de duisternis verspreidt, of voor de vernietiging die in de middag toeslaat. Al sneuvelen 1000 mensen aan uw linkerkant, 10.000 rechts van u. U wordt gered. Weet u, als u mediteert over dit, weet u hoe machtig is dit? Denk een beetje, 1000 mensen sneuvelen hier naast u. 10.000 aan deze kant. En jij staat recht. Omdat jij onder de schaduw van het Allerhoogste schuilt. Daarom moeten wij mediteren over Gods woord. Wij lezen soms te lichtelijk daarover. U zult het zelf zien. De straf treft alleen de ongelovigen. U Heere bent mijn toevluchtsoord. U bent God de Allerhoogste als beschermer gekozen. Tegenslag zal u niet treffen. En ziekte zullen ver van u blijven. Hij zal zijn engelen bevelen voor u te zorgen en u te beschermen, waar u ook gaat. Ze zullen u op handen dragen en u zult niet struikelen. Zelfs als u een leeuw tegenkomt of op een adder trapt, gebeurt er niets. De Heere zegt, ik zal hem verlossen. Omdat hij zoveel van mij houdt. Ik zal hem beschermen. Omdat hij mij kent en mijn naam eert. Als hij mij roept, zal ik hem antwoord geven. Als hij het moeilijk heeft, zal ik bij hem zijn. Ik zal hem bevrijden en in eer herstellen. Ik zal hem een lang leven geven en hem mijn grootheid tonen. En dat mocht wij deze week ervaren. Wauw, prachtig. Dat is toch een realiteit, Gods woord. Jesaja 55, vers 10 tot 12, vers 11 lees ik. Zo is mijn woord ook. Ik stuur het uit en het levert altijd vrucht op. Zo iedere keer als je Gods woord tot jou neemt en die zaad ontvangt, zal het vrucht dragen. Het doet alles wat God het voor gestuurd heeft. En het bereikt datgene waarvoor hij het gestuurd heeft. Dus Gods woord verandert zaken. Ja? Dus wij kan Gods woord tot ons nemen en de vrucht genieten van zijn woord.
Vanmorgen het die Heer my wakker gemaak met Psalm 121. En ek weet nie of dit vanmorgen vir iemand hier spesifiek is, of vir iemand wat dalk die boodskap luister, maar ek gaan dit lees vanmorgen, en ek weet vanmorgen dit is vir iemand. Daarom wil ek het lees. Ek lees uit die Hersiene Statenvertaling, Psalm 121. God bewaart zijn volk, 'n pelgrimslied. Ek sla my ogen op naar de bergen. Van waar zal mijn hulp komen? Mijn hulp is van de Heere, die hemel en aarde gemaakt heeft. Hij zal uw voet niet laten wankelen. Uw bewaarder zal niet sluimeren. Zie, de bewaarder van Israël zal niet sluimeren of slapen. De Heere is uw bewaarder. De Heere is uw schaduw aan uw rechterhand. De zon zal u overdag niet steken, de maan niet in de nacht. De Heere zal u bewaren voor alle kwaad. Uw ziel zal hij bewaren. Onthou, uw ziel is uw wil, uw emoties en uw verstand. De Heere zal u uitgaan en u ingaan bewaren van nu aan tot in eeuwigheid. Wat een mooie belofte. De Heer beschermt u. Weet u, wanneer aanvallen komen, dan is het onverwachts. Heel veel keren komt het, je verwacht het niet. Maar het komt. Wij hebben gehoord van, Hugo heeft gezegd, die toetsen komt. Hè? En wij hebben zondag die woord gehoord, en maandag is die testdag. En ik geloof, wil je het geslaagd? Ik was aan het twijfelen of ik het geslaagd heb, maar ik heb het geslaagd. Misschien heel zo overgeschuurd. Maar ik ben, want God geeft ons die testen, zodat jouw geloof sterker wordt. Zodat jij groeit. Ja? En wanneer wordt het getest? Of wanneer heb jij het test? Wanneer het goed gaat? Dan is alles picobello. Dan is het fijn om te zingen en te juichen en blij te zijn. En God te loven en te prijzen, maar dat is makkelijk. Maar als die test daar komt, wat doen wij? Dus dan, wanneer wij op Gods woord moeten gaan staan. Op zijn belofte moeten gaan staan. Om de test te slagen. Onthoud wat Hugo gezegd heeft van, als wij niet de test slagen, niemand, daar is geen falen bij God. Hè? Dus je gaat hem weer schrijven, en weer schrijven, en weer schrijven, en aanhou schrijven tot je geslaagd hebt. Dus hoe sneller wij de test slagen, hoe sneller gaan wij groeien en gaan wij een hoger niveau in ons geestelijke behalen. Maar de test is nodig, zodat wij kan zien, waar staat ik met mijn geloof. Want het is heel gemakkelijk om te zeggen, ik vertrouw God. Het is heel gemakkelijk om te zeggen, ja, al die teksten te belijden en te noemen, tot daar tegenslag komt. Tot daar iets gebeurt van, oei, dat is tegenovergesteld als wat ik nu gezegd heb. Of beleid heb, de hele weer. Dan komt jouw geloof van pas. Is het lege woorden of is dit iets wat jij echt vertrouwt? Heer, ik geloof uw woord. Uw woord is ja en amen. Uw woord is waarheid. Uw woord zal doen waarvoor het gestuurd is. Al ziet ik het nu, dat is wat met ons gebeurd is. Jij ziet de auto is kapot. Jij ziet de schade. Je hebt gezegd, u beschermt ons. Dit lijkt alsof het niet gebeurd is. Maar wil je belijden? Maar het woord is aan het werken. Het woord is aan het werken. Het woord is aan het werken. Hebben wij het gezingen? Al zien wij dit niet. Al voelen wij dit niet. God stopt nooit om te werken. God stopt nooit om te werken. Hij is bezig om te werken. Maar geef de duivel geen voet. Spreek waarheid, spreek leven, spreek het woord. Zodat de overwinning kan komen. Elkeen krijgt een test. Allemaal van ons wordt getest.
Na vandag se woord word jy ook getest. Wij krijgen zoveel voeding. Maar als wij het niet gaan toepassen, daarom moet het getest worden. Jij moet het gaan beoefenen. Jij moet het gaan doen. God is getrouw en rechtvaardig. In Jacobus 1, vers 1 tot 8, maar ik ga niet alles lezen. Maar hij zegt daar dat wij het de vreugde moeten zien. Ik zie het niet altijd als een vreugde. Wanneer jij door allerlei beproevingen wordt omringd en ermee wordt geconfronteerd, of wanneer u in allerlei verleidingen terechtkomt. Wat moet je dan doen? Verblijd zijn. Blij zijn. Wees ervan verzekerd en begrijp dat de beproeving of de proefstellen van uw geloof volharding, standvastigheid en geduld teweegbrengen. Oké. Hij zegt dan, wees blij. Hier komt een test, hier komt een beproeving. Een test komen. Nu zegt hij, volhard. Wees standvastig en geduldig. En als jij blijven volharden, standvastig zijn en geduldig zijn. Als je dit blijven doen, dan is het doel ermee. Wat gebeurt dan? Dan word jij volmaakt ontwikkeld, volledig en zal je geen gebrek hebben. Wauw! Wat een belofte, maar wat een weg. Ik ben daar verre nog niet bij. Maar God zegt, als wij dit gaan doen, als wij blij gaan zijn wanneer jij verdrukt wordt, als jij blij gaan zijn wanneer verzoeken ze komen, jij gaat blij zijn wanneer daar strijd is in jouw leven. Wij lijken op een zondag niet eerst blij, nou weet ik niet hoe lijken jullie in de week. Maar als wij blij zijn met al deze dingen en de test komen en wij volharden en standvastig en geduldig en wij blijven dat doen, constant, dan gaan wij volheid bereiken, volwassen worden in Christus. En wij zal niets tekort komen. Wauw mensen, ik heb het gelezen en ik dacht, wauw Heer, wat een belofte. Maar daar is groei nodig, daar is dingen nodig in ons leven, wat wij moeten gaan, ja Heer help ons. Alleen om blij te zijn moeten wij al beginnen. En dan kom je geduld ook erbij en volharden. En dan zegt hij heel mooi in Jacobus ook van, als wij wijsheid kort komen, dan kan we dit gewoon vragen van God. Vraag het hem, hij geeft het vrijelijk. Hij geeft het aan jou. Maar je moet bidden in geloof. Want als je in geloof bidt, dan kan je ontvangen. Maar zodra jij twijfelt, kan God niks voor jou doen. Je kan niks ontvangen. Omdat jij twijfelt. En hij zegt daar, en dat vond ik heel erg eigenlijk, want ja, ik denk veel mensen denken dat zij geloof hebben en toch hebben ze niet geloof. Wij zeggen het gemakkelijk, ik geloof, ik vertrouw. Maar puntje bij paaltje komen, dan zitten wij zo van, ik twijfel toch, maar ik ga een plan B hebben. Hè? Ik ga nog een reserveoplossing hebben. De Bijbel zegt, als je twijfelt, is zo'n persoon onstabiel, onbetrouwbaar, onzeker over alles wat hij denkt, voelt en beslist. Als een persoon twijfelt, is hij onstabiel, onbetrouwbaar, onzeker over alles wat hij denkt, voelt of beslist. Wauw. Een hele mond vol. Hele boterham. Dus, wij moeten geloof in God. Geloof zijn woord.
pas sy woord toe. Oké, ik ga een paar teksten lezen ter bemoediging. Chantal, ik weet niet of jij gaat bijhouden met de vertaling, want dat is heel veel. Psalm 55 vers 22 en ik lees uit die Amplified wat ik vertaald heb. Want die Amplified zegt het mooier, dus ik heb het vertaald uit die Amplified. Het gaat in jouw Bijbel misschien anders staat. Werp uw last op de Heer, laat het gewicht ervan los. Ja? En hij zal u ondersteunen. Hij zal nooit toestaan dat de consequent rechtvaardigen worden bewogen, doen uitglijden, vallen of falen. Prachtig, hè? Wij moeten ons lasten lossen bij de Heer, loslaten. En de Heer zal ons ondersteunen, maar wij moeten consequent rechtvaardig zijn. Hè? Wij zijn gerechtvaardigd door God. Wij moeten consequent blijven. Hè? Met de Heer bezig blijven. Hè? Rechtvaardig. En dan zal Hij zorgen dat wij niet uitglijden of falen of vallen. Zefaniah 3 vers 17 zegt: de Heer, uw God, is in uw midden. Een machtige, een redder die redt. Ik wil hebben dat je zegt, de Heer, mijn God, is in mijn midden. Een machtige, een redder die redt. Hij is machtig en hij is een wat redt. De naam van Jezus trouwens betekent redder. Hij zal zich over u verheugen met vreugde. Hij denkt niet meer aan jouw zonde. Hij denkt niet meer aan alles wat je fout gedaan hebt. Want jij is zijn kind. Dus hij denkt, als hij aan jou denkt en jij hebt jouw hart aan de Heer gegeven, dan glimlacht hij over jou. Denkt hij aan jou met vreugde. Psalm 32 vers 8 zegt: ik, de Heer, zal je onderwijzen en je leren welke weg je moet gaan. Ik zal je raad geven en mijn oog op je houden. Soms weten wij niet altijd wat wij moeten doen. De Heer zegt, dat Hij ons onderwijzen. Hij kan ons leren in de weg tonen. Psalm 46 vers 1. God is onze toevlucht in onze kracht. Machtig en ondoordringbaar voor verleiden. En zeer aanwezige en beproefde hulp en nood. De Heer is onze toevlucht. Romeinen 8 vers 37. Maar te midden van al deze dingen, niet daarbuiten, middenin, al de dingen wat gebeuren in strijd, in golven, in orkanen, in stormen, te middenin van al deze dingen zijn wij meer dan overwinnaars. Wie? Wij zijn meer dan overwinnaars. En behalen wij een overweldigende overwinning door Hem die ons heeft liefgehad. Jezus heeft die prijs betaald. Daarom kan wij de overwinning behalen. Wij kennen deze teksten. Wij moeten het gaan toe-eigenen. Deuteronomium 31 vers 6 zegt: wees sterk, moedig en standvastig. Vrees niet en wees niet bevreesd voor hen. Want het is de Heer uw God die met u meegaat. Hij zal u niet in de steek laten en u niet verlaten. Prachtig. Een prachtige tekst. Wees sterk en moedig en standvastig. Wees niet bevreesd. Wees niet bang. God gaat met u. God is altijd daar. Hij laat je niet in de steek. Romeinen 8 vers 38 en 39 zegt: nog leven, nog dood. Niks kan mij scheiden van de liefde van God. Niets en niemand. Zijn liefde is voor eeuwig.
Sy liefde is vir ewig. Sy liefde is vir ewig. Sy liefde vir jou is vir ewig. Niets en niemand kan jou skeide van sy liefde. En dat moet wij, weet je, die duivel komt zoveel keer hier en zegt, maar jij bent niet waard, of jij bent slecht, of jij bent wat, alle nonsens en alle leugens. En wij ontvangen het zo gemakkelijk. Wij moeten ontvangen de waarheid, dat jij vrijgezet wordt. Daar is niets wat je kan scheiden van de liefde van God. Hij houdt van jou. Maakt niet uit wat jouw man zegt. Maakt niet uit wat jouw kinderen zeggen. Maakt niet uit wat jouw collega's zeggen. Maakt niet uit wat die duivel voor jou zegt. God houdt van jou. Amen. En dat is voor eeuwig en altijd. En voor eeuwig en voor eeuwig en voor eeuwig. Filippenzen 1 vers 6 zegt. En ik ben hiervan overtuigd en zeker. Dat hij die goed werk in u begonnen is, dat ook zal voortzetten tot de dag van Jezus Christus. Amen? Amen. Heerlijk om te weten. Als jij twijfelt, hier ben ik, dan zeg je, ik weet dat God een goed werk in mij begonnen is en hij zal dit voleindigen totdat hij terugkomt. God is in mij aan het werken. Ik ben er misschien nog niet, maar ik is onderweg. En God is aan mij aan het werken. God is met mij aan het werken. God is in mij aan het werken. Amen? Amen. Wij kan meer worden lijken op Christus. Ja. Hoe meer wij nader aan hem komen, hoe meer gaan wij groeien. Hoe meer gaan hij ons veranderen. Hij is bezig om te werken. Wij hebben al gezien, hè? Mensen wat hier binnenkomen en na een tijdje dan zie je, wauw, een heel andere gezicht en mensen beginnen veranderen en daar begint de glorie van God begint te werken in hun binnenste. Dat is het woord, dat is God wat in jou werkt. Wij kunnen onszelf niet veranderen. Niemand van ons kan iemand anders veranderen, al wil je dit proberen. Jij kan jezelf ook niet veranderen. God kan het. Door zijn geest. Wij moeten het woord tot ons nemen, want dit verandert ons van binnenuit. En dit maakt ons van binnenuit meer en meer dat wij lijken op Christus. Jesaja 12 vers 2 zegt, zie, God mij redden. Ik zal vertrouwen en niet bang zijn, want de Heere God is mijn kracht en mijn lied. Ja, hij is mijn redden geworden. Hebreeën 13 vers 6. Daarom kunnen wij goede moed hebben en zeggen, de Heere helpt mij. Daarom hoef ik niet bang te zijn voor wat de mens mij kan aandoen. En dan wil ik afsluiten met 1 Samuel 15 vers 22. Dus zie, gehoorzaamheid is beter dan offeren en luisteren beter dan het vet van rammen. Wij moeten God gehoorzaam zijn. Zijn woord gehoorzaam zijn. Het is veel beter, veel meer waard dan om een offer te brengen. Gehoorzaam wees aan Gods woord. Doen zijn woord. Ik kan niet genoeg vanmorgen zeggen, weet je, wij zijn, heel veel van ons zijn jaren op de weg. Jaren. En nog moet God soms ons bij ons oren trekken. Wij kennen van deze teksten uit ons hoofd. Maar wij moeten het gaan doen en toepassen. Zodat daar vrucht kan komen. Zodat daar, ja, wij moeten het gaan gebruiken wat wij weten. Gods woord is waarheid, Gods woord is kracht. Dit verandert zaken. Moeten wij gewoon gebruiken. Ik wil jullie vanmorgen bemoedigen gewoon. En zeggen, maak Gods woord voor jou een prioriteit. Al lees jij één tekst, maar mediteer erover. Leer het uit jouw hoofd van buiten. Dat het voor jou deel wordt van jouzelf. Zodat wanneer dingen gebeuren, dat
jy dit kan doen en toepas. Dat jy weet, maar dit is wat God, weet jy, God is getrou. Hy het 'n paar dae op voorhand vir Willie die teks gegee en toe gebeur die aksident. God waarsku sy kindere. Hy sal vir jou 'n woord gee en wanneer die probleem daar is, dan het jy al die oplossing 'n paar dae teruggekry. Dus wij moeten gehoorzaam zijn. Luisteren wat God zegt. En doen wat hij vraagt. En ik denk wij zal veel meer schade in dingen vrijspringen. Omdat wij luisteren wanneer God zegt. Doe dit. Lees hier. Ja, gewoon met de geest meer bewegen. Dus ik wil jullie vanmorgen aanmoedigen door deze getuigenis, want dat was voor mij zo'n bemoediging om te zien hoe God dit helemaal omgekeerd heeft. Van iets negatiefs naar iets positiefs. En ik wil jullie vanmorgen zegen met Godse woord. Dat jullie vanmorgen die zaad wat in jullie gezaaid is, dat jullie dat die vrucht mag dragen vanmorgen. Amen. Amen. Heer, dank u. Dat wij vanmorgen alles, Heer, in uw hand kan geven. Heer, ik weet niet of er vanmorgen lasten is wat mensen heeft, wat hulle moet loslaten. Heer, ik weet vanmorgen dat uw woord de waarheid is. Heer, uw woord heeft kracht. En ik dank u vanmorgen, Vader, dat uw woord niet ledig zal terugkeren. Uw woord zal doen waarvoor het gestuurd is. En ik dank u, Vader, dat wij gaan zien de vrucht wat voortkomt uit uw woord. Dank u, Vader, dat wij gaan zien dit wat u bezig is om te doen. Want u is begonnen met te werken, elkeen van ons, Vader. U is begonnen met te werken, u zal dit voleindigen. Dank u, Heer, dat wij vanmorgen met geloof en verwachting kan uitkijken wat u gaat doen. In en door ons heen. Heer, wij geven u alle eer en lof en aanbidden van ons harten. Dank u dat u hier bent vanmorgen. Dank u, Heer, dat u verder werkt, Heilige Geest, in ons harten. En ik dank u, Vader, dat u getrouw is, ja. Dat wij u vanmorgen kan loven en prijzen. Want u bent goed. Altijd. In Jezus' naam. Amen.